Nou goeie, mijn naam is Dirk. Ik schreeuw en zong versjes in de Frieske taal. Dat zijn meest akoestische versjes. Gewoon zo liedse dingen, gewoon zo grote dingen. En nou ben ik ook gauw eens voor te spelen west. Maar wat ik nog net west had te spelen, dat is bij die of bij jou thuis. En dat is nou krek het plak dat ik mijn noemers het laatste jaar letter wil. Hoe doen we dat dan? Nou, dit is het idee. Nou of jou noemers wat visite uit. Dan zorg je voor wat te drinken en een stukje droge worst. En ik speel je een tal van noemers om naar te luisteren. Ik kom of alleen of met een kameraad. Nou, ligt het erbij of jou nog wat om een wenkamerconcert thuis te hebben? Nou, dan zoek ik het graag jaren. En hieronder staan mijn contactgegevens. En dan jaren ik het graag van die of van jou. En kom ik graag te spelen. Ontjen.